hebben dat boek gemaakt omdat we eigenlijk na een heel lang onderzoekstraject erachter zijn gekomen dat verpleegkundigen wel allerlei ideeën hebben over wat zelfmanagement is, maar hoe je dat nou op een goede manier in de praktijk ondersteunt, dat is eigenlijk minder duidelijk voor hen. In onze opleiding besteden we al eigenlijk meerdere jaren een kwartaal aan het thema zelfmanagement. En dit boek biedt eigenlijk heel veel aanknopingspunten om weer een verdere verbetering in dat onderwijs aan te brengen. Juist die handelingsverlegenheid was de aanleiding om een boek te ontwikkelen waar zowel studenten die in opleiding zijn tot verpleegkundigen als ook verpleegkundigen uit de praktijk echt gebruik van kunnen maken. Dus niet alleen het theoretisch kader kunnen uiteenzetten, maar dat we ook heel dynamisch met werkgroepen, filmpjes, et cetera aan de gang kunnen gaan. In eerste instantie heel erg spannend, omdat ik gewoon niet zo'n behoefte heb om gefilmd te worden. Maar aan de andere kant ben ik altijd bezig om te kijken hoe ik voer ik gesprekken met patiënten en met naasten. Hoe kan ik die gesprekken nog beter doen? Wat kan ik daarvan leren? Dus ik dacht, dit is wel de ultieme gelegenheid om dat gewoon eens goed onder de loep te leggen. Dus ook om zelf van te leren en daar gewoon eens goed naar te kijken. Juist om die vaardigheden en die kennis en die competenties te oefenen, heb je denk ik meer materiaal nodig en echt praktijksituaties. En dat willen we met dit boek en de digitale omgeving graag naar voren brengen. Het is gewoon eigenlijk ook heel simpel, zelfmanagementondersteuning. Laat je handen er eens een beetje vanaf en luister eens gewoon eens naar die cliënt of naar die patiënt. Het is fijn dat het materiaal waar blijkbaar lang op is gewacht er nu eindelijk is. En dat het gebruikt kan gaan worden in het onderwijs en ook door mensen in de praktijk. En we zijn als redactie heel erg benieuwd wat de ervaringen zijn van studenten en docenten met het gebruik van al dit materiaal. En reacties zijn zeker welkom bij de redactie.